wil dat Rick op de eerste tafel gaat zitten. Ja, goed zo. Lisa, degene ernaast. Dan Carlos daarnaast. Amber. Jeroen. Hanna. Daan. En Levi. Ik ben bezig met rekenen, dus er moet hier wat gebeuren. Jullie zijn de rekenwonders. Jullie zijn gewoon dat stukje dat daar blijft zitten. Dus stil blijft zitten. Ik geef 2 kinderen een boek. 2 kinderen hebben een boek gekregen. En nou wil ik het volgende weten. Als 2 kinderen nu een boek hebben, wat is dan de breuk? Als je eigenlijk, dan krijg je, want er zijn 10 kinderen en elk kind is 10% en dan tel je 2 keer 10 en dat is 20. Heel goed, dus jij weet, alles in totaal is 100, dan weet ik dan is elk kind apart 10%. Heel goed.